Hoe is die van, hè, jongens? Ahoy! Ouwens! Pak, nigga! Wat gaat aan mij, bro? Met een pak! Dat is december, ouwens, jullie weer moest. Deze? Je moet niet poeses. Nee, dat is violence. Hè, surveillance. Dat is violence. Konek hij box ja. Hé, als ik kijk, mij, bro! Ja? Als ik kijk! Doe maar klaar met Wat is boem, dat? man. Boy. Kom. Speel dat ding! Gaan we maar Ja, doen. onze gaan nou, voor jullie song speel, onze gaan nou dansen voor jullie. Wanneer bij de DJ om op te steken, om op te steken. steken. Staan, ons is per punt. Ik weet, dat was nog nooit hier niet. Baie mensen wat nog nooit hier geweest zijn. En dan moet zien waar bij ons. Appel geweest. Appel geweest, ouwens. Waar hij box is nou? Ha? Waar hij box is nou? Hij box dat zijn naam. Ik weet niet meer hoe het is de naam. Nee. Saschowa. Saschowa, je gaat ook erin. Saschowa. Pika of barbecue, iets was. Sterk boosten. Nijers. Jij. Blijf weg van mij af. Jij, blijf weg van mij af. Blijf weg van mij af, Nijers. Jij. Blijf weg van mij af. Boosten. Hij dacht weg. Nee, maar dat wil een vrouw mee doen kleding man. Ja, je bent hij maar daar uit die ding. Ja, je bang jij man. Je bang jij kom hier Frans. Hoi. Kijk dat doe je Frans kom hier man. Dat Frans daar hier. DJ! Murid pusat dapat! Salah! Hey Lani! Go boy! Hey Lani! Murat!